hadden een paar wijze mannen die de sterren bestuderen een bijzondere ster ontdekt. Ze wisten dat dit een belangrijk teken was. En ze besloten de ster te volgen om te kijken waarheen hij hen voerde. Ze reisden vele dagen en nachten tot ze in Jeruzalem kwamen. Waar is de baby die geboren is om koning van de Joden te worden? Vroegen ze. Wij hebben een ster gezien en nu komen we de koning vereren. Toen Herodes, de koning over de Joden, dit van de wijze mannen hoorde, was hij woedend. Hij vroeg aan al zijn belangrijke priesters en raadsmannen waar hij deze nieuwe koning kon vinden. In Bethlehem in Judea, antwoordden ze. Dat hebben de profeten van God geschreven. Daarom liet Herodes de 3 wijze mannen in het geheim bij zich komen. Hij wilde precies weten wanneer de ster verschenen was, zodat hij kon narekenen hoe oud de baby was. Daarna stuurde hij hen naar Bethlehem, op zoek naar de baby. Hij deed net alsof hij de baby ook wilde zien om hem te eren. Maar in werkelijkheid had hij een heel gemeen plan. Toen de wijze mannen Jeruzalem verlieten, zagen ze tot hun vreugde de ster in het oosten. Deze bleef boven een van de huizen in Bethlehem stilstaan. De 3 wijzen wisten dat ze eindelijk hun koning hadden gevonden. In het huis waar Jozef en Maria nu logeerden, knielden de 3 wijze mannen voor het kindje Jezus neer. Ze gaven hem de cadeaus die ze hadden meegebracht: goud, zoetgeurende wierook en mirre, een geurige zalf. Niet lang daarna waarschuwde God de wijze mannen in een droom. Ze moesten niet naar Herodes teruggaan, maar een andere weg nemen om naar huis te gaan. Toen de mannen weg waren, zond God ook een boodschap om Jozef te waarschuwen. Herodes is op zoek naar het kind, om hem te doden. Je moet onmiddellijk met Maria en het kind naar Egypte gaan. Blijf daar tot ik je vertel dat je veilig kunt terugkomen. Jozef en Maria pakten hun spullen bij elkaar en vluchtten naar Egypte. Dankjewel, Matthijs.